Wat wie 20 centje toch een prachtig mooi hier. He, wat hebben we een mooi ding beleefd. Maar de Friese vlogger, het weer echt fantastisch. Echt. Nou ja, dan weet ik wel fragmenten die hebben we net beleefd. Die had ik er bewust uitlitten. Maar ja, wat ik hem als laatste van het ieder presenteren ga, is gewoon een heel raar filmpje met gekke fragmenten trok doorheen en mixt. En ik hoop dat je het leuk vindt. Geweldig. Ik probeer het te begrijpen, maar niet vaak. Met die beperkte vermogens, muziek is het te begrijpen. Nou, leuk als Jos naar mijn vlaggen. Leuk als Jos naar de Friese vlaggen. En dat betekent dus, ja, een moeilijk leven. Ja. Neerleggen? Wat? Er gaat nog meer brood neerleggen? Oh, leuk! Flitsk, flitsk. Zien je zo'n tentje daarvoor, weet je wel, daar die trekkersautomaat niks zetten. Dat is een vieze neef daar, hè, maar shit. Zo'n dik niet hier kan dat is, hè. Waarom doe je dat te slaan met die jongen? Er worden mensen dan al bezig. Weet ik ook niet. Ja, hè? Zeg maar heel, dat ding dan schakelt. Vist het unter een... Het gevoel dat je zelf zo mooi bent dat je steeds erop zet. Ja, ik ben tevreden met mezelf. En, ja. Wil het wat bidden? Nee. Nee? Nee. Nee? Nee. Nou, lekker dan. Oh, mooi, hè? dat is leuk. Ja, toch? Ja, heel bizar. Als hij mij toen gesproken had hij mij er dus wel iets over gezegd waarschijnlijk. Nou, ja, Klopt inderdaad, ja. Ja. En zo gaat het soms. Nou nee, ik vind niet dat dat zo gaat. Ik vind het erg incorrect om heel eerlijk te zijn. Maar goed, u doet maar lekker mysterieus. Ik zal het wel merken. Dank u wel, dag. Prima, dag. Wat haast nou leven? Een kroket of een frikandel? Een kroket. Dat maakt het mij niks uit, want ik ben bisexueel. Bisexueel. Wat zou ik met de bal zien? Door een frikandel en kroket in de pan, 4 minuten. Dan neem ik het ervan, bisexueel. Heerlijk, lekker. Nou, ja, Even kijken, we zien hier 3 jongens op een boot. Gaan we nu achteruit en een dame zit er ook bij in. Even kijken wat er nu gebeuren gaat. De ene jongen die zwaait met zijn armen dat ze naar achter toe moeten. Dat gebeurt op dit moment ook. Verdwijnt vervolgens uit het shot. Oh, dat is wel grappig. Ze doen nu net alsof er niks aan de hand is. En dan varen ze waarschijnlijk zo onder het dingetje door. Bart die wijst even. Bart heet die jongen inderdaad. Dus even kijken hoor, of dat ook gaat gebeuren natuurlijk. Het zou heel vreemd zijn als ze nu gewoon wegvaren. En dit shot blijft gewoon tijden zo staan. Nee, dan zie je het vlaggetje alweer. Ja hoor. Oh, daar zien we die jongen met die pet ook weer. Die pakt de camera nu.
Pijkat powder ergens. Vind het dan leuk, ik heb mijn toen kom heen en wil je abonneren, dan zit je in Nijst. Daarmee beëindig ik dan maar dit. Heb je al heel wat een godvergaming, schrik me idee joh. Die hoort een groene knuppel, die laat me even schrikken hier. Geweldig. Nou zo, dat weer de rare 20 centje compilatie. Vond je het leuk door aan toe omheen? Was het meer zien? Abonneer dan op de Frieske Vlogger en dan hier in 2018 gewoon verder. Hé? Ja. 2018 gewoon verder, toch? Dit is al gebeurd, het had er al jaren op. Alles wat op. Geweldig.